Welkom. Jullie zijn maanden van huis geweest in een hele andere omgeving. Ja, ik kan me voorstellen dat er dingen zijn gebeurd waar je niet op voorbereid was. Dus, hoe is het? Alpha, hier Charlie, over. Alpha, hier Charlie, over. Ik zei toch dat we gelijk contact hadden moeten opnemen? Wat als er iets gebeurd is? Wat dan? What's your name? Ja, jullie hebben een aantal dingen meegemaakt, nietwaar? Het een tijd samen moeten redden.